Herbert Vlak, goedemiddag. Deze keer is geen inspecteur, maar het slachtoffer. Vertel eens, hoe is het gegaan? Ik leef mij in, ja. Normaal constateer ik de dood en de slachtoffers en lost ik dat op bij Aspen. En hier mag ik zelf slachtoffer zijn. Dus ik ben vermoord door het eten van een pizza. Dat is geen geheim. Het heet pizzamoord, dus voilà. Ik ben het slachtoffer en... Meer zeg ik niet, maar het is fijn, omdat voor de mensen die Assisen al eens gezien hebben, ze worden ingewijd door flashbacks, dus blauw licht heet dat. En dan krijg je het verslag van hoe het gegaan is, met de verschillende mogelijke daders. En dat is spannend, ja, dat is heerlijk. En je hoort de replieken. En het publiek luistert aandachtig en oordeelt op het einde, ja. Maar nu, ik vertel de formule die iedereen kent, waarschijnlijk, ja. Hoe was het voor jou om na een pauze die je hebt gehad, om terug in het theater te staan? Ja, feest. Ik bedoel, dit is de plek waar ik moet staan. En is gewoon goed. Vertel mij eens, waarom moeten de mensen naar Assisen komen kijken? Omdat mensen nieuwsgierig zijn naar de slechtheid van de mens. En dat wordt hier langs alle hoeken en kanten uitgelegd, belicht. En je ziet wat een mens drijft tot moord. En het is een goed verhaal. Het zit goed in elkaar. En er wordt gelachen ook. Hè. Bedoel, wat zal je te doen? Het is ernst, maar er wordt gelachen. Ja, dat is bijzonder. En laatste vraagje. Staat er nog iets voor jou op de planning? Ben jij van plan om terug televisie te gaan doen, bijvoorbeeld? Dat weet ik niet. Ik heb dat niet zelf in hand. Dus er staat nu een baard op mijn kop, gegroeid speciaal voor deze rol. En die kan eraf. En ze moeten maar zien. Ze moeten maar zien. Maar ik ben beschikbaar, ja. Op mijn leeftijd. En ik heb goesting vooral. Dat zeg ik hier. En ook voor het publiek, ja. Goesting.